In het kader van het investeringsbeleid van de overheid spant het ministerie van Openbare Werken zich enorm in om samenwerkingsverbanden in de vorm van public-private partnership aan te gaan met particuliere bedrijven, zowel lokaal als internationaal. Op vrijdag 13 mei zijn in de conferentiezaal van het departement de Terms of Reference van een tweetal projecten gepresenteerd aan relevante actoren en de media. Vandaag geven we af de Terms of Reference aan de bedrijven die geïnteresseerd waren om de bouw van de brug van de Suriname Rivier te bewerkstelligen. En we geven af de Terms of Reference, dus dat is het pakket van eisen voor de bedrijven die geïnteresseerd zijn om veel problematiek in Suriname te willen oplossen. En dit zijn beide zijn vanaf ontwerpen, studies doen tot het onderhouden en opereren ervan. Kijk, het zijn grote projecten en het heeft niet alleen te maken dat we misschien niet de middelen direct op tafel hebben, maar ook met de trend om particulier initiatief ondernemerschap te gaan stimuleren. De tweede brug moet komen vanwege de ontwikkeling in Kommerwijnen, ook Wanica. De ontwikkelingen zijn groot wat betreft ondernemers, landbouwers, veeteelthouders, toeristen, zeg maar ecocentra, etc., nature events, de bebouwing van mensen die bouwen, dat neemt enorm toe, heel snel. Dus die dringende noodzaak voor een extra brug in het gebied, een omgeving Domburg tot Noord is dringend nodig. Dat zorgt voor ontlasting, maar ook dat er zekerheid is dat mensen via een tweede route sneller kunnen komen. De spin-off is ook daarvoor bedoeld. Die spin-off is ook bedoeld om dit wat ik heb genoemd te gaan stimuleren. Toch? En dan gaan we een fase verder gaan, want er is ook sprake van om de volgende brug, dat is Cayman Gracie, te ontwikkelen. Die brug is er al, een zware klasse brug. Maar de wegen moeten ontwikkeld worden. Dus daar, dat zal de volgende stap zijn. Wat betreft vuilophaal, dat is het idee. Het afstoten van de overheid betekent dat we ervoor gaan moeten betalen. Dat is het idee ook. Het gaat niet meer gratis zijn. En als we betalen, dan is het automatisch zo dat iedereen zuiniger gaat omgaan met alles, met het gebruik, etc. Dus de voorstellen die gedaan zijn, die gedaan moeten worden, zijn variërend. Het kan gaan bij vuilophaal tot het verbranden van vuil en energieopwek. Het kan, zoals bij reiskaf, het kan gaan om het scheiden van vuil en dat wat bijvoorbeeld gescheiden is, bijvoorbeeld plastic, etc. gaat naar de recycleafdeling, die verdienen er weer mee. Er zijn trouwens heel wat bedrijven die dat al doen, dus het is niet nieuw. En dat soort industrieën willen wij gaan stimuleren. Dat kan dus variërend zijn. Nu is het eigenlijk verloren. We stoppen honderden miljoenen, dumpen wij op Arnamibo en in andere districten. We zetten er nog eens een keer duur zand erover, waar dat we ook moeten kopen. Dus we verdienen er niets mee. Feit is, wij gaan dit soort dingen, dit soort vormen van ondernemerschap stimuleren. Wat zal de meerwaarde zijn van zo'n brug? Nou, de meerwaarde die is eigenlijk vrij duidelijk. De huidige brug is ontbereikend inmiddels. Dus die is hard nodig. En het is een tweebaans. U weet wat er gebeurt als er een zwaar ongeval is. We hebben geen alternatieven, geen behoorlijke alternatieven. Daar zit een enorme meerwaarde in dat je een tweede mogelijkheid krijgt. Plus de ontwikkeling en de gewone ontwikkeling in olie en gas. En de ontwikkeling gewoon in de bedrijvigheid van Wanica, noem maar op. Zowel noord als zuid van Paramaribo. We hebben die brug hard nodig. Die is eigenlijk over tijd. We hebben diverse studies liggen. Maar we willen het allemaal nog eens een keertje goed op een rijtje zetten. En dat gaat binnen die PPP-deal gebeuren. De PPP-deal, dat houdt in. Men krijgt de verplichting om een bureau aan te trekken. En dan die studies opnieuw te gaan beoordelen en nieuwe studies uit te voeren. En daaruit zal dan in samenspraak met iedereen, alle stakeholders, bepaald worden waar de nieuwe brug komt. Dat kan in het zuiden zijn, dat kan in het noorden zijn. In het noorden krijgen we ontwikkelingen olie en gas. In het zuiden is de ontwikkeling van Wanica. En de doorgaande route mogelijk naar Tamaretjo, Vijfde Rijweg, dat soort dingen.